FM. Mijn naam is Anita Plauwer en samen met Cheryl maak ik deze uitzending van Double 7 FM. We hebben straks in de uitzending hebben we Stefano Biervliet. Hij is in Suriname beter bekend als Paquito. En hij heeft gisteren een demonstratie georganiseerd, maar hij stond alleen op het onafhankelijkheidsplein. Eigenlijk was alleen de pers aanwezig en ik heb een hele typische foto gezien van Iwan Brave, waarbij een man met een kar, maar ik weet niet als het een schaafijskar was, maar het leek meer op een vleesworstkar. En die man dacht, ik heb voor die dag een mooie hostel. Ik ga waarschijnlijk verkopen. Misschien heeft is hij heel vroeg opgestaan en heel veel voorraad gemaakt, omdat hij dacht dat het plein vol zou zijn. Maar het onafhankelijkheidsplein lag er zo troosteloos bij, zo kaal, zo het gras, het was zand, zo. En dan zag je ook nog het gebouw van Financiën. En ik vond dat die foto alles zei, maar ik wil niks invullen daarachter. Ik heb aan de telefoon Stefano Biervliet. Goedemiddag, welkom in de uitzending. Ja, goedemiddag. Stefano Biervliet, je hebt een Wikipedia-pagina, dat vind ik alvast interessant, want dan kunnen we de luisteraars vertellen wie je bent. Wist je dat je een Wikipedia-pagina had? Nee. Oh, nou dat heb je. Er staat Stefano Biervliet, Surinaams activist en politicus. Zijn bijnaam is Paquito. Je bent op 9 september 1992 geboren. Klopt. En hij is een van de oprichters van Wij zijn moe, tussen haakjes dag. En van de Partij voor Recht en Ontwikkeling Pro. Ja. Jullie hebben meegedaan aan de verkiezingen. En gisteren heb jij een demonstratie georganiseerd. En jongen, ik ga je echt zeggen, mijn hart bloedde voor je, wat ik vond. Je stond daar en je was zo alleen. Ja, klopt. En hoe was dat? Nou, luister. Ik heb in het verleden, voordat ik met de protestactie was begonnen, heb ik ook duidelijk aangegeven, al moet ik alleen staan op het onafhankelijkheidsplein en ga mijn stem laten horen. Snap je? Dat is waar. Ik ben een activist. Je gaat nooit iedereen aan je kant hebben, omdat je altijd neutraal moet staan. Ik kan onmogelijk partijdig zijn. Snap je? En ik praat namens mezelf en ook heel wat mensen die eens met me zijn, maar ook vanwege de corona, vanwege de benzine, vanwege dat de mensen helemaal geen geld hebben. Snap je? En ik heb dit meer gedaan om aandacht van de president te trekken. Heeft 1000% dat er aandacht aan is besteed. Maar teleurgesteld ben ik helemaal niet. Daarmee ging het om wat ik de president en de huidige regering wou laten weten. Maar het was wel je bedoeling om met een grote groep daar te staan, want je hebt het bekendgemaakt, je hebt mensen opgeroepen. Ik heb gezien dat je ook nog zo'n soundtrack hebt gehuurd. Helemaal de pers was aanwezig, oké, maar dat is natuurlijk buiten jou. Dat komt vanwege het feit dat je dat ging doen. Ja. En ik zag niemand. En ik bedoel, het gaat niet erom, je zegt dat het niet erom gaat dat je mensen met je mee wilde hebben, maar je hebt mensen wel gevraagd om met je mee te gaan. En die mensen hebben gezegd, ik wil niet met je mee. Dus nu is mijn vraag, heb jij nagedacht over waarom die mensen er niet stonden, behalve de corona, behalve dat ze geen geld hebben voor benzine, behalve voor dat. Heb je daarover nagedacht? Dus al die redenen die je me al hebt gezegd, heb je nagedacht wat dat is? Ja, ook. Wat het kan zijn. Ook omdat er heel wat partijdige mensen zijn in Suriname. En twee, omdat ze de regering ook de kans willen geven. Dus nog wat tijd willen geven. Dus eigenlijk zeg je, voor de mensen was je actie te vroeg of was je actie voorbarig? Actie is nooit voorbarig.
Snap je? Een actie onderneem je wanneer iets op dat moment gebeurt. Toch? Voorbarig, dat helemaal niet. Kijk wat is gebeurd. Kijk, je moet leren uit je fouten. Toch? En als je niet leert uit je fout, dan ga je altijd zo blijven. En zo ga je ook sterven. Dus je zegt dat Kijk, dit een fout was? Wat zegt u? Je zegt dus dat dit een fout was? Nee. Mijn acties Maar waarom zeg je dan dat je moet leren uit je fouten? Oké, dan ga ik nu. We hebben 10 jaar lang gewacht. Of de bevolking heeft gewacht. Geef ze een kans. Toen was de NDP aan de macht. Toch? Toen was de NDP aan de macht. Laten geven ze kans. Ze hebben geld. Ze gaan gelden lenen. Ze gaan investeren. Geef ze kans. Snap je? En omdat je wacht terwijl je weet dat zaken fout gaan, kan het verergeren. Toch? Ik ben op straat gegaan gisteren. Iedereen mag het ook weten. Toch? Omdat ik oneens ben over bepaalde dingen. Ja, want daar wil ik naartoe. Waar ben je, Ja, waar ben je oneens mee? De benzineverhoging. Dat alleen. Mhm. Dat was mijn enige punt dat ik aan deze regering wil geven. Deze coalitie. Je kan onmogelijk een benzineprijs van 7 SRD zonder te communiceren met het volk brengen naar 11,40. Het is onmogelijk. Je slaapt. Het is 7 SRD zoveel. Je wordt wakker de volgende dag. En je ziet de benzineprijs is 11,40. Mensen hebben ook geen leven. Hebben ze het niet aangekondigd? Wat zegt u? Hebben ze het aangekondigd dat die benzineprijs verhoogd zou worden? Nee, helemaal dus niet. Dus gewoon gingen jullie naar de pomp en dan was het opeens hoog? Gewoon. Oeh. Gewoon. Weet je, en dat is onkan, dat is onbeleefd, dat is onbeschaafd. Weet je, en ik weet dat Suriname in een crisis is. Ik snap dat ook. Toch? Maar zo ga je niet om met de bevolking. Toch? Je moet nagaan, de gemiddelde Surinamer verdient tussen de 2000 en 3000 SRD. Zeg maar €200 omgerekend. Per maand. Dat zijn er leerkrachten die 2500 SRD verdienen. Heel wat van de leerkrachten zijn zelfstandig. Ze wonen in een huurhuis. Ze hebben leningen te betalen. Ze hebben kinderen te verzorgen. Ze moeten nog eten, ze moeten nog drinken. En ze moeten dagelijks naar het werk gaan. Dat betekent alleen aan benzine, mevrouw. Afta je heer salaris. Je moet communiceren met het volk. Dus eigenlijk, want je zegt van ze hebben dus dat ze het niet hebben gezegd, ja. Maar ook dat het gebeurt. Dus je zegt die benzine moet, als ze het nou wel of niet hadden gecommuniceerd, het moet niet verhoogd worden. Dat is wat je zegt. Nee, het moet niet verhoogd worden. En als ze het wouden verhogen, dan moeten ze zeggen van Suriname, na 3 maanden gaan we verhogen omdat. Dan gaat het volk zich voorbereiden. Gaan ze kijken hoe ze bepaalde stappen moeten ondernemen om toch uit te komen. Om toch een beetje te kijken van hoe gaan we deze regering of coalitie ondersteunen. Maar je kan niet gewoon een dag luister nou, dit was gebeurd in Brazilië. Ja, maar dit is in Suriname gebeurd. Maar nu heb ik gezien dat, ik zag je wilde iets aanbieden. Wat was dat wat je wilde aanbieden aan de president? Dat was een petitie. En wat stond er in die petitie? Ja, globaal hoor, niet alle punten, want Teno dit natuurlijk. Nou, het gaat over bezuinigen. Laten we het samen doen. Gaat een beetje globaal uitleggen. Waarbij ex-ministers nog steeds verdienen die niet eens werken 40.000 SRI. Dus als we willen bezuinigen, laten we het samen doen. Laten er een wet komen. Laten ze stemmen. Laten we kijken hoe loyaal ze zijn en hoe ze Suriname willen redden. Weet je, en los daarvan, biggie poor money naar de biggie bedrijf. Zij paien weinig belasting. Laten we de royals omhoog laten gaan. Mensen met dubbele salarissen, ze moeten dan nu een keus maken. Jij gaat geen 80 en 70.000 SRD verdienen. Je gaat maar 1 salaris verdienen, waarbij anderen ook de kansen krijgen om ook het werk te verrichten voor Suriname. Er zijn heel wat dingen, kijk. Maar wacht even, ik ga je weer onderbreken hoor. Maar al dat soort dingen wat je noemt, dat zijn geen dingen die je aan het eind van de maand hebt om doekoe te hebben om die ambtenaren te betalen en de ziekenhuizen te betalen. Dus dat is een lange termijn iets. Dat is niet dat je dat geld eind van de maand hebt. Dus je moet wel, en volgens mij met die benzine heeft de overheid het geld meteen beschikbaar. Dus dat is mijn vraag, hè? Is question. Ja,
I know. Maar laat me u even wat duidelijk maken. Er zijn op dit moment duizenden mensen die thuis zitten. En die gewoon verdienen. Spookambtenaren. Toch? Ik weet niet hoe ze het gaan rechttrekken. Maar alleen aan die spookambtenaren worden er al miljoenen besteed. Weet je? En ik wil niet meer horen wat de vorige regering heeft gedaan. Maar deze regering moet het toch oplossen. En dat moet je toch doen met... Je moet kijken wat het probleem is. Je moet nadenken over een oplossing. En dan een oplossing geven. Dus wat jij eigenlijk nodig hebt is niet een lange termijn oplossing. Je hebt een directe oplossing, vraag je aan de president. Maar wat stel je voor als directe oplossing? Om de benzine te zakken. Dan gaan ze naar een oplossing moeten zoeken om te exporteren en te produceren. Dus die benzineprijs moet gewoon omlaag. Dat is jouw eis. Ze hadden een backup crisisplan. Ja? Waarbij ze het volk niet zouden belasten. Toch? Er zijn heel wat dingen dat we kunnen doen. Laat me uitleggen. In Suriname kunnen we planten. Dan los van planten er zijn heel wat mensen die bloemen verkopen. Wereldwijd verkopen ze bloemen waarbij ze om en bij 76 miljoen op jaarbasis kunnen verdienen. Dat praat over de vissen. Toch? En zo heb je meerdere dingen. Kijk, kip bijvoorbeeld. Kunnen we afschaffen van het buitenland en ons eigen kip hier gebruiken? Dus eigenlijk vraag je van de president, want kijk, het punt is, dus concreet vraag jij dus aan de president van, kijk naar welke producten er niet geïmporteerd meer hoeven te worden, zodat de lokale ondernemer, maar dan moet je, maar, dat imtakasa graad, Harry, snap je wat ik bedoel? Maar ik heb hem gezegd, al gezegd, eergisteren. Dus, en ik heb begrepen dat jij hebt contact. Dus jij hebt contact. Ja. Dus, maar wat vraag je dan? Moet ik u uitleggen, mevrouw? Toen ik met de president was gesproken eergisteren. En ik heb hem uitgelegd van, president, nu gaat u moeten kiezen om het land te redden of om de mensen te redden. Als u beide wilt doen, moet u een beetje met het volk spelen. Je gaat zo ook een beetje... Je kan niet mijn hele riem laten wegtrekken en laten verkopen. Ik ben wel bereid mijn riem strakker te trekken, maar je gaat het moeten delen. Je kan niet, dat was niet de afspraak dat je al het geld bij de bevolking zou nemen. Toch? Maar Stefano, ik hoor dit eerlijk. Wat ik heb begrepen, hè? Wat ik heb begrepen, dan... Dus eigenlijk wil je dat hij geld gaat drukken die niet is. Amoni no de, akondres keer, ano de. Dat pe amamus vinden money. Je kan tover amoni, dus leg me uit hoe. Luister, wanneer je, en dat is een mindshift dat ik ieder wil geven. Ja? Wanneer je langs een goot rijdt en je ziet dat je radiator geboord is, of dat je radiator water ontbreekt of koelant. En je bent midden en je bent nergens. Ga je toch niet denken van ik ga naar huis rijden om water of naar huis lopen om water te pakken. Je puri trui. Je teka water van gotro. Dat je bonka water drape gooi naar a radiator fi. Zo water af doro pin doro. Toch? Ja. Je kan niet alleen. Maar wacht je nou, om miloba voorbeeld fi. Maar aka leuk, maar anoka leuk. En kan de inodoro afpassen. Ja, bif denka plan fossi. Tak itek ipur at fishing. Pot in a watra. Pot dora watra in a got in a tank. Of in a sani, weet ik veel, ik ben niet technisch. Dus dat is wat die mensen nu moeten doen. Dem denka plan fado odoro a watra go in a tank. En dat attend dat energie desma. Omdat de vorige regering is om het te batok. Ja, maar de moro, er zijn andere mensen. Je kan niet van die daarom andere... juist, je kan niet al... Cheryl, help. Laat me u een vraag stellen. Als jij 2500 SRD verdient, toch? Je blijft op Noord. De benzine is 11,40. Toch? Je hebt 3 kinderen en je blijft in een huurhuis. Toch? Nu start je auto, je tankt je auto en je gaat naar het werk. Laat me zien waar je werkt. Kwata weg. Want dat zijn honderden mensen blijven op zo'n afstand. Of duizenden mensen zelf.
Alleen aan je benzine geef je 3500 SRD af. Uit. Wat moeten je kinderen eten? Gras? Maar, En wat voor oplossing heb je voor die mensen? Ik snap je. Nou ja, ik zou je één ding zeggen. De enige oplossing is geld erbij verdienen. Dat is de enige oplossing die er is. Je moet extra geld erbij gaan verdienen, want niemand gaat je het geven. Dus je gaat geld moeten verdienen en jij bent ondernemer. Cheryl, neem die vraag van die ondernemer. Mevrouw, er is geen werkgelegenheid. Er is ook geen koopkracht. Daar wil ik u brengen. Er zijn bedrijven die mensen willen afvloeien. Zo erg is het hier. Werkgelegenheid, no de? Ja, ik luister mee en ik voel ook die frustratie bij Stefano, bij de heer Biervliet. Ik voel die frustratie. Wat ik zelf denk, deze regering die is er, ze zitten er 2 maanden. Maar goed, ze waren al erop voorbereid dat het moeilijk zou zijn. Dus als je voorbereid bent dat het moeilijk is, dan moet je niet een plan A en B alleen hebben, maar dan moet je een plan A, B, C, D, E hebben zelf. Dus dat stukje snap ik wel. En wat ik Stefano ook hoor zeggen, is dat er heel veel mensen thuis zitten die dubbele salarissen ontvangen. Dus dat in feite daar ook daarnaar gekeken moet worden om dat ook te stoppen. Want dan bespaar je ook weer op salarissen en dat soort zaken. Je bespaart miljoenen. Ja, want heel veel mensen die zijn buschauffeur, maar ze werken ook bij de overheid. Dus de dubbele salarissen en al dat soort van zaken. Dus daar kan sowieso op bespaard worden. Daar komt er ook weer wat geld in het laadje. En de communicatie. De communicatie, dus daar schort het ook aan. Dat, het is ook bizar. Als je overnight wakker wordt en de benzine was de dag ervoor zo'n bedrag. En je gaat slapen en 's morgens word je wakker en het is bijna 12. Dus het gaat bij jou ook om de communicatie. En omdat je hebt gezien wat er in de afgelopen 10 jaar is gebeurd, omdat er zoveel coulance was van we geven ze ruimte. Is dat jouw overweging geweest om nu te zeggen van ik ga nu mijn statement maken van regering, zo kan je niet met ons omgaan. Ja, en dat is ook niet alles. De minister van Financiën had gezegd, de koers zou geen impact hebben op telezuur. Dus dat de telezuur zou verhogen. Dat ze hun prijzen zouden aanpassen. Vandaag de dag. Telezuur verhoogd. Digicel verhoogd. Snap je? Dus kijk, woorden zijn mooi. Woorden zijn allemaal mooi. Maar voor mij zijn de daden belangrijk. Toch? En ik ga altijd voor het volk blijven strijden. Nogmaals, ook al moet ik alleen daar staan. Het gaat meer om de boodschap en de president heeft dat gehad. Toch? Zoals u net heeft aangehoord, ik heb iedereen gevraagd. Ik heb een voorbeeld opgenomen. En niemand kan me antwoord geven van hoe en waar en wat moeten die mensen doen. Niemand kan antwoord geven. Ze denken alleen aan de regering. Het is mooi en waar. We gaan het samen doen. Maar wie denkt aan de mensen? Dan zijn er mensen ook in Suriname. Dan mag heel Nederland het horen. Er zijn mensen in Suriname die 800 SRD verdienen. Dat is nog niet eens €50 of bijna €50 per maand. En 1000 SRD. Dat soort bedragen. Wie komt op voor die mensen? Ik ben voor land. Toch? Maar ik ben ook voor volk. Mm-hmm. Maar goed, het is een moeilijke situatie, meneer Biervliet. Het is moeilijk, want ik denk dat de bestuurders die er nu zijn, de regering die er nu is, ik denk dat ze niet verwacht had. Ze wist dat het erg zou zijn, maar dat het zo erg zou zijn, dat wisten ze niet. Dus het is voor iedereen, denk ik, is het moeilijk om een balans te vinden van hoe komen we aan geld, maar om het land te besturen, zonder dat mensen er nog meer op achteruit gaan. Dus ik denk niet dat het beste is van de regering. Maar het draait allemaal nogmaals om communicatie. Communicatie. Taknanga afvolk. Meka volk sabi. Zoals u dat net zei. Meka volk bereiden is er voor. Maar we weten allemaal dat het moeilijke tijden zou zijn. Ik heb in Suriname gewoond tijdens het aanpassingsprogramma. Toen de president Venetiaan er was. Dus we wisten dat Asan moeilijk. En moeilijk ernstig. Maar er werd gecommuniceerd.
me stel je een vraag. Ja? If you if me aqua I tap you, als ik verliefd op jou ben. Toch? En ik weet van een van je zwaktepunten is, je houdt van zwemmen in een mooie zwembad. Ja? Dan nu kom ik naar jou, dan met tegen dat je schatje. Ik heb een mooie zwembad achterop hoor. En dat is je zwakte. Toch? Nu trap je erin en je zegt me van, schatje, ja oké, ik kom met je mee. Nu breng je in mijn achtertuin en je ziet 1 vieze goot. Hoe zou je voelen? Die vieze goot was er al. Alleen was je, en je wist dat die vieze goot er was. Want je stond niet voor niks al die jaren te demonstreren. Want je wist dat er een vieze goot werd gecreëerd. Maar jij wist ook niet dat die goot zo vies was en dat het zo stonk. Nee, maar even die, ik wilde... Zie je? En daar gaat het fout. Je geeft me helemaal geen antwoord op de vraag dat ik je stel. Ik weet dat er een vieze goot is. Ik zeg je dat... Ik persoonlijk weet dat die vieze goot er is. Want het is mijn erf. Toch? Ik weet dat het een vieze goot is. Maar ik leg jou uit dat ik een zwembad heb in plaats van een vieze goot. Hoe zou jij je voelen als ik je zeg, kom erin zwemmen? Dit is het antwoord dat ik je moet geven. Ik woon in die buurt en ik weet al jaren dat daar een vieze goot aan ontstaan is. Dus als ik kom, ga ik weten dat daar een vieze goot is. Ik ga me niet in mijn hoofd hebben dat het toch daar roze geur en maneschijn is. Want je ik leef in de werkelijkheid. We zijn ver van elkaar. Jij bent van Nederland, ik ben van Suriname. Hoe zou je voelen? Dat is de vraag. Dus misleiding. Dus mensen voelen zich misleid. Mensen zijn misleid. Mensen hebben zich laten misleiden. Ja, en jij weet dat, want je stond niet voor niks op het plein, meneer Pakito. Je stond niet voor niks op het plein al die jaren. Tijdens de verkiezingscampagne van van de president heeft hij aangegeven. We hebben een backup crisisplan waarbij wij het volk niet gaan belasten. Toch? Soms moet je ook aan je woord kunnen houden. Dat is waar. Als hij dat heeft gezegd, dat is het waar. Als een kritiek levert nu. Mensen zijn daarop ingegaan. Want als hij nu had gezegd, mensen, als wij aan de macht komen, we kunnen ook bij Alassane, want we op een trappelen. Denk je dat die mensen op hun zouden stemmen? Ik zou op hem stemmen, omdat ik iemand wil hebben met een plan. Ik wil niet iemand hebben zonder plan. Dat is dat ding. Maar wat is zijn plan? Oh, dat weet ik niet, maar ik heb begrepen dat hij binnenkort zijn plan gaat uitrollen. Dan moet je niet zeggen dat hij een plan heeft. Nee, hij heeft gezegd, jullie president heeft gezegd dat hij binnenkort, ik weet niet hoe dat heet, volgens mij de regeringsverklaring, gaat hij jullie vertellen ergens in november, toch? Of heb ik het niet goed gehoord? Ja, klopt. Dus daar is het plan. Okay, dus je zoekt een plan, een plan. Waar is die 3 miljard dat hij, als hij investeerder, waar is die persoon? Die Migado, hij komt die persoon, Assad moest zitten. Maar stel me voor, wat is Assad zo? Nee, Stefano, weet je? En dat is het probleem. Zodra je niet neutraal bent over bepaalde zaken, dan ga je niet luid kunnen praten. Toch? Maar ben ik, dus je zegt dus dat ik niet neutraal ben? Ik kijk van de afstand. Ik ben zeker neutraal, want ik kijk van de afstand. Ik kan niks, ik kan niet stemmen, ik kan helemaal niks. Ik kijk alleen maar naar van, ik weet dat ik je al die jaren heb zien strijden. Je bent een strijder, je bent een activist. En als activist ken ik je. En je was niets voor de gebakken lucht daar. Je zei van, daar is rommel. Wat daar ligt, het gaat niet goed. Je zei niet dat de regering die er was, dat een goede regering was. Je zei, het gaat niet goed. Daar stond jij voor. Dus jij kan je niet misleid voelen, want jij wist wat er was. Om iemand misschien die het niet volgde, kan zich misleid voelen, maar jij niet, want jij wist wat er was. En ik denk, ik vind jou een krachtige man, want gisteren toen ik je belde, was je nadat je daar hebt gestaan en eigenlijk er niemand was. Dat geef ik je dus. Je weet niet hoe big ik je vond. Je stond in je bedrijf en je was aan het werk. En I like that. Want je hebt je niet low die shit laten wat je hebt gehad, laten van je doel af laten gaan. Dus volgens mij is het beter dat je energie steekt om je mede-Surinamers te gaan helpen op te produceren. Dat moet je doen. Zet die energie daarin. In plaats van je te focussen op wat de regering gaat doen. Dat wat je net hebt aangehaald, dat ik mensen moet helpen produceren. Dat moet deze regering doen, niet ik. Nee, jij kan het. Daar is je kracht. Mevrouw, weet je wat ik allemaal doe? Nee, vertel ons. Oké.
Ik ben nu bezig met eco-appartementen. Dat betekent alle alleenstaande vaders en alleenstaande moeders die niet meer dan 2000 SRD kunnen permitteren, een huis kan aanbieden van 1500 SRD of misschien 1250 SRD stroomwater inbegrepen plus internet. Dat is hoeveel 1. mensen? 2 Voor hoeveel mensen? Wat zegt u? Voor hoeveel mensen? Hoeveel mensen? Ik ben bezig met 10 mensen. 10, oké, nice. Ga Ja, door. ik ben bezig met 10. Alleen als we nu op 1 appartement gaan rekenen, ben ik al 150.000 SRD. Dus 10 maal 150.000 SRD is 1,5 SRD. En ik ben pas 28 jaar. Los daarvan. Mensen voor mij in de barbershop. Nu heb ik het even opgedoekt omdat ik de lucht inga. De vrouwen vragen me ook dat ze een salon willen hebben. Waarbij ik maar voor mijn huur maar 3000 SRD vraag per maand. Stroom, water inbegrepen. Daar zie je dat ik al mijn mede-Surinamer help. Waarbij ze 3 maal, 4 maal mee verdienen. Ik produceer pindasaus op een grootschalige manier. Waarbij ik 6 mensen heb die voor me werken. 3 mensen die salesen, 1 persoon die verpakt en 2 die het maken. Dus ik creëer ook werkgelegenheid. Nice. Los daarvan, in de tussentijd dat mijn barbershop was gestopt, of dat ik het heb gestopt, heb ik na de verkiezingen 4000 mensen, je mag het gaan checken op mijn Facebook, 4000 mensen totaal met het laatste van Kabenda dorp. Heb ik 4000 mensen geholpen met een voedselpakket van 160 tot 170 SRD. Als je het berekent bij al meer dan 5-6 ton. Dan ben ik een activist en gewoon een ondernemer. Toch? We moeten leren werken en we moeten minder praten. Ja, maar je doet het toch? Je doet het, jij geeft het voorbeeld en sleep anderen mee. Alleen wat ik bedoel, geloof me, als je op Satoki gaat zitten wachten, ga je lang wachten. Je moet gewoon, jij moet het doen. En zoals jij het doet, dus echt toen ik je gisteren belde en ik zeg, wat hoor ik daar? En je zei, maar ik ben in mijn zaak. Ik denk, wauw. Ik zei gelijk, wauw. Dat heb ik toch gezegd, Cheryl? Ja. Nee, maar kijk, ik zeg niet dat je verkeerd bent. Maar je moet ook denken aan het volk. Het volk heeft je daar gezet. Toch? Ik ga je uitleggen. Terwijl ik bezig ben geweest met niemand heeft mij daar gezet, hoor. Wat zegt u? Het volk heeft je daar gezet. Dat heeft hij niet tegen jou gezegd. Dat heeft hij over maar ik weet. Maar ik laat je weer, toch? Kijk. Mensen bellen me. Weet je wat dat ding is? Mensen vertrouwen me. En ik kan het niet voor je sturen in een bericht. Anders had ik je zeker 650 berichten hier geweest. Van, Pakito, wat kunnen we doen? Ik kan ze geen antwoord geven. Snap je? Ik vind het zielig. Er zijn tehuizen op dit moment, familie Societ, omdat ik ook een stichting heb. Zijn ze naar me gekomen van ze willen een tehuis eten geven. Ik ben daar gegaan. Weet je dat die persoon die seksueel misbruikte kinderen, meer dan 40 hoor, het heet Hoop voor Kinderen, dat is een stichting aan de Frans Japanenstraat. Weet je dat ze per maand $1000 moet betalen voor zo'n huis? Dat hebben die kinderen nog niet gegeten. En hoeveel kinderen zitten in het huis? Ja, het is een kinderthuis. Dus wanneer ik praat, praat ik voor ons bevolking. Ik begrijp dat, wat als ik nu zeg, ministers en DNA-leden, zak je salaris tot 3000 SRD en leef daarmee. Dan ga je zelf zien dat ze anders gaan gedragen. Maar ik hoorde dat er in het parlement had iemand het geroepen, toch? Ja. Maar is er nog een follow-up erop gekomen of hebben jullie gewoon die woorden laten voorspillen? Wat voor ding? Ik hoorde, volgens mij heeft een parlementariër gezegd van dat ze salarissen moeten inleveren. Hebben jullie daar nog pressie op gehouden of hebben jullie het gewoon laten gaan? Ja, een parlementariër had het voorgesteld, maar ik heb geen pressie meer gehoord van geen enkele kant van jullie. Ja, jullie laten dingen liggen. Als iemand 18.000 SRD verdient, toch? 10% moeten ze inleveren. Dan moet ik wel zeggen dat het ze nog steeds 16.200 SRD verdienen hoor. Dan moet je ga dat bericht zoeken. Welke parlementariër heeft gezegd als het is gebeurd. Want ik ben echt benieuwd dat het is gebeurd. 18.000 verdient en ze halen 10.000 weg, verdienen ze nog steeds 16.200. Nou ja, maar goed, ik bedoel, ze leveren wel iets in en ze doen wel wat.
Want ze zitten, het is een DNA, een lid zijn, is een goede, is een verantwoordelijke positie. Dan mag je toch wel goed voor beloond worden. Je hoeft niet gelijk dat ding in een negatief te trekken. Sorry hoor, maar dat is zo niet aan. Maar we gaan, Pakito, ik ga gewoon door. Help mensen. Cheryl, ik heb niks meer, jij? Nee, nou ja, ik denk zelf 2 maanden was misschien een beetje te snel. Maar het is belangrijk, het is goed dat er mensen zijn die kritisch zijn en kritisch blijven. En als dingen aangekaart moeten worden, dat mensen dat ook gaan uiten, zich ook gaan uiten, hun stem laten horen. Dat is belangrijk. Ja, maar kijk, dit ben ik gewend. Kijk, ik heb Sprite in mijn gezicht gehad. Ik heb stenen in mijn gezicht gehad. Ik heb heet koffie in mijn gezicht gehad. Hey, Pakito, let's be positive. Ik ga je groeten. Thank you. Nee, laat me even wat duidelijk maken. Ja? Toen ik bezig was te protesteren tegen de NDP, waren alle andere mensen van de VAP, de PL, nu heb ik iets gezegd waarvan ik niet eens eens ben, dus van tegen deze regering. En heb ik geheel NDP achter me. Snap je? Dat ga ik hebben. Dus teleurgesteld kan ik niet zijn. Nee, maar goed, je hebt je statement gemaakt en we blijven het volgen. En fijn dat je er bent, dat je zoveel mensen ondersteunt. En je bent goed bezig. Grand tangi voor dit moment en we blijven je volgen. Yes. Abo, een gezegende dag. Ook een gezegende dag. Hoi. Hoi. Luisteraars, dat was de heer Stefano Biervliet, beter bekend als Pakito. Hij is activist, politicus en ook ondernemer. 77 FM.